Goedenavond, welkom bij het Jaar van de Vlinder vanuit Seamail in Heerlen. Jaar van de Vlinder, een serie debatten over Zuid-Limburg, georganiseerd door L1, de Limburgse kranten en de ontwikkelingsmaatschappij Parkstad Limburg. Elk jaar gaan er in Nederland dik 70.000 systeemanalisten, bouwvakkers, installateurs, elektrotechnici, ingenieurs met pensioen. Dat schept kansen voor nieuwkomers. Bedrijven staan te springen op nieuwkomers, maar waar zijn de nieuwkomers? Jongeren kiezen nog steeds te weinig voor techniek, zeker in Limburg. Hoe kan dat? Dat nog steeds die zogenaamde mismatch bestaat? En hoe vroeg moet je beginnen met techniek? Daarover praten we vandaag. Aan tafel met Loes Lange, werkzaam als specialist wetenschaps- en techniekonderwijs aan de nieuwste PABO in Sittard. Welkom. En Kees Verspaandong, directeur van Thomas Regoe, echte maakindustrie in Limburg, in Maastricht. U maakt, ja, dat eigenlijk, hè? Ja, wij maken allerlei vormen van geleiding, zowel horizontaal als ook verticaal. Ik heb hier 2 productjes meegenomen om een beetje te laten zien waar we allemaal in tätig zijn. Dit is een product wat tot ongeveer een kilo of 300 kan dragen. Gaat in machines of in brandweerwagens. Je moet dan bijvoorbeeld denken aan zuurstofflessen die op deze producten zitten. En dat kan bewegen. Dat is, ja, dit dat gaat is zo naar buiten. Doet. Dit is eigenlijk wat we doen. En we zorgen dan ook nog via een ingenieus systeem dat het ook open blijft staan. Dat als je bijvoorbeeld een vrachtwagen hebt die scheef staat, dat het niet naar binnen gaat. En dat kun je dan weer ontgrendelen. En u heeft daar makers voor nodig en denkers, mensen die dit bedenken. Je hebt echt de combinatie ook echt nodig. Dit is bijvoorbeeld een prototype. Dat wordt door een engineer uitgedacht. Die zit daar heel lang over na te denken. En daarna wordt er gekeken hoe kun je dat nou uiteindelijk maken. En in die interactie tussen de makers en de denkers komen dan fantastisch ingenieuze ideeën naar boven. Voor keukenladers en tappenflappen. Want van alles en nog wat. Dat maakt u ook. Die mensen moeten dus met techniek bedwelmd worden. Hoe vroeg moet je nou eigenlijk mee beginnen, meneer Slange? Eigenlijk zo vroeg mogelijk. En ik denk niet dat je er expliciet mee moet beginnen, maar ik denk dat de kinderen er al mee begonnen zijn. Alleen dat je gebruik moet maken van de mogelijkheden die de kinderen je eigenlijk aangeven. De kinderen, als ze jong zijn bezig met onderzoeken. Ze zijn bezig met allerlei dingen te ontwerpen. Sluit daarop aan en zorg dat je dat behoudt. En dat hoeft niet heel ingewikkeld met dure apparaten. Dat kan met buizen en ballen die u daar heeft. U gaat met dit soort spullen naar basisscholen toe. Ja. Met dit soort spullen kunnen ze doen. Er zijn allerlei hele ingewikkelde techniekdozen, maar je kunt met eenvoudige apparaten of met eenvoudige middelen kun je kinderen laten ontdekken. Nou, leer meneer Verspaandong eens wat. Ja. Nou, voor kinderen is het wel altijd belangrijk dat je een goed verhaal eromheen vertelt. En er is een bal in een put gevallen van 2 kinderen die hebben gevoetbald. En nou is het de vraag, ontwerp nu eens zelf een oplossing om een bal uit een put te halen. Nou, en dan komen er allerlei ideeën naar voren. Dit is een idee. Gemaakt van een doosje en misschien even laten zien, zo. Je kunt het samentrekken, dit is eigenlijk een grijper. Je stopt het in de put, je gaat naar de bal, je trekt de grijper aan en de bal is uit de put. Nou. Er zijn altijd heel veel verschillende oplossingen. Dit zijn dan oplossingen die gemaakt zijn door studenten, maar kinderen komen met dezelfde ideeën. En er zijn ideeën die minder succesvol zijn en ideeën die succesvoller zijn. Hier valt de bal weer terug. Dat gaat niet. En daarmee kun je hem naar buiten roepen? En ja, je kunt roepen, maar je kunt ook gewoon hierin steken. En kinderen die iets begrijpen van begrip vacuüm, misschien het woord niet kennen, maar wel begrijpen wat het is. Wauw, fantastisch. Die kunnen laten zien dat... We zullen zo meteen zien of we dit echt nodig hebben om die mensen van u op te leiden. Maar laten we eerst constateren of er echt een probleem is. Of dat ik dat hier allemaal uit mijn duimen zit te zuigen. We hebben Hans Kasper van onderzoeksbureau ETIL gevraagd om eens te kijken naar die mismatch. Hè? Want zo noemen we dat. Die aansluiting van het techniekonderwijs op de arbeidsmarkt. Zijn daar cijfers over, meneer Kasper? Er zijn wel wat cijfers over. Kijk, het eerste wat je natuurlijk ziet, dat is het aantal werkzoekenden wat er is in het Limburgse bijvoorbeeld. Praten we op het moment over ruim 40.000 mensen die werkloos zijn, die toch op een baan af willen. Daar zit dus een stukje tekort in. En het andere is toch de schreeuwende tekorten die er zijn vanuit de sectoren van de techniek en de zorg. We hebben eigenlijk veel meer mensen nodig dan er op het moment aangeboden worden. En dan praat je toch ook over ettelijke duizenden mensen die wel een baan zouden kunnen krijgen als er voldoende aanvoer ook vanuit het onderwijs is. En we weten allemaal dat we aan het vergrijzen zijn, aan het ontgroenen. Ja. Dus mij lijkt dat probleem alleen maar groter wordt. Dat speelt nog extra mee, maar dan moet je tegelijkertijd ook weer zeggen, de overheid heeft dan weer plannen dat mensen langer thuis blijven wonen. Minder in verzorgings- en verpleeghuizen komen. Dus dat zorgt er dan weer voor dat er op het moment opeens
weer wat minder vraag is naar mensen in de sector zorg. Zo wiebelt dat toch wel heel erg en maakt het heel betrouwbare voorspellingen toch wel heel erg lastig. Omdat dat op korte termijn heel erg kan gaan verschillen. Misschien ook omdat we nu in de ergste crisis zitten sinds de jaren 30. Dat vertroebelt het beeld, lijkt me. Nou, kijk, wat betreft economische problemen, laten we hopen dat we eigenlijk van het woord crisis ondertussen af kunnen zijn. Maar dat geeft aan dat vorig jaar dachten we van nou, de problemen in de techniek zijn heel erg groot. We dachten toen ook dat de economie alweer eind 2012 zou aantrekken. Dat is niet gebeurd, dat wordt wat later. Dus nou spreidt zich dat ook wat verder uit. Maar straks, als het echt aan gaat trekken in sterke mate, dan komen we in grote tekorten. Dank u wel. Blijf zitten. Als u wat hoort over cijfers wat niet klopt, dan moet u uw hand opsteken. Ja. Meneer Verspaan, hoe hard staat u te schreeuwen om personeel dat er niet is? We zien nu al de behoeftes ontstaan om zowel in de productieomgeving als ook in de engineering en de R&D dat we goede mensen nodig gaan hebben. En die zijn er niet? Die zijn heel moeilijk te vinden. Zeker goede mensen zijn heel moeilijk te vinden. En hoe kan dat? Want dit probleem is niet iets van gisteren. We zijn al 10 jaar, hoor ik mensen bezig, dat onderwijs beter bij het bedrijfsleven moet aansluiten. Ja, ik heb het ook wel eens met mensen in het bedrijf ook over waarom is dat zo? En dan krijg je toch het beeld van ja, jeugd denkt misschien wel dat techniek vies is. Dat je er vieze handen van krijgt. Nou, dat kan soms ook wel zo zijn, maar het is ook een heel mooi vak. En het is op de een of andere manier nog steeds niet mogelijk om het als sexy en interessant te verkopen, wat het wel degelijk is. Ja, ligt dat aan de scholen, aan de opleiders? Dat wil ik niet zeggen. Ik hoor u ja zeggen, hè? U zei ja. Ja, meneer Verspaan zegt het ligt aan u, meneer Slangen. Wel, nee. Nee, ik denk niet dat het aan het onderwijs ligt. Maar er is natuurlijk wel een probleem in het onderwijs. Als we willen dat kinderen meer voor techniek gaan kiezen, dan moet je je afvragen waar die keuzes gemaakt worden. Nou. In het basisonderwijs worden die in ieder geval niet gemaakt in de zin van dat je kinderen voor een bepaald beroep opleidt. Maar die keuzes worden wel gemaakt in de zin van dat je kinderen moet enthousiasmeren, moet zorgen dat het enthousiasme wat ze eigenlijk hebben, dat blijft behouden. En daarvoor hebben we leerkrachten nodig die dat doen. Ja, want dat is niet ingebouwd in de dagelijkse praktijk van zo'n basisschool. Dus het hangt van de leraren af, van die paar docenten die daar affiniteit mee hebben en die dat kunnen overbrengen. Ja. Nou, voor een belangrijk deel is het nog niet aanwezig in de basisscholen, maar ik zie wel dat er meer bewustzijn komt dat het een belangrijk aspect van de samenleving is. Dat je je kinderen ook bekend maakt met alles wat er gebeurt op de wereld rondom techniek en wetenschap en onderzoeken en ontwerpen. Maar ze zijn inderdaad, veel leerkrachten zijn er niet vertrouwd mee. Ze hebben een soort handelingsverlegenheid. Ja, en dan heeft u nauwe banden als bedrijfsleven met het beroepsonderwijs. Maar eigenlijk zou u met die koffertje met die dingen naar een basisschool moeten gaan. Ja. En daar een hele toegankelijke toespraak, pitch, zouden moeten houden. Nou, we zijn al aan het oefenen. We zijn daar wel degelijk ook over aan het nadenken. En we sluiten ook aan op initiatieven die er in Limburg plaatsvinden. We hebben onlangs een groep studenten van het VWO en HAVO bovenbouw bij ons op het bedrijf gehad. En wat vonden die ervan? En die waren onder indruk. Je ziet dat ze het heel erg leuk vinden om bij zo'n bedrijf te komen. En het is een initiatief dat vanuit duurzaamheid, dat heet Limburg 2030, is opgestart. Maar waar langs je ook over de techniek en over wat er in een bedrijf als het onze speelt en wat onze behoeftes zijn, ook heel veel leuke dingen. Dus u zou ook naar basisscholen willen gaan met uw koffertje? Nou ja, goed, dat is dan middelbare school. Basisschool, dan gaat weer een stukje verder. Maar ja, als dat helpt, waarom ook niet? Als we daarmee mensen kunnen triggeren om daarna die kant op te gaan, ja. Kijk, we kunnen dadelijk meteen een afspraak maken met Fons Vaassen, want die staat... Fons Vossen, excuses meneer Vossen, want die staat bij krantencollega Kim Noach. Meneer Vossen die is van Stichting Kindante, waar 10.000 basisscholieren uit Sittard onder resideren, de stichting die dat bestuurt. Ik ben benieuwd wat hij van het aanbod van meneer Verspaandonk vindt. Is hij welkom? Ja, met Stichting Kindante heeft u inderdaad 44 basisscholen, 10.000 kinderen. Dat zijn een heleboel kinderen die heel enthousiast gaan worden van techniek, dus begrijp ik. Hoe vindt u dat idee? Nou, de vraag was, want daar ga ik even op in hoeverre zouden wij gebruik maken van het aanbod van het bedrijfsleven? Ik denk dat er de laatste 2 jaar een kentering is gekomen. Het primair onderwijs was zich eigenlijk weinig bewust van wat moeten we nou met wetenschap en techniek elementen, hoe kunnen we dat bij onze kinderen, bij onze juffen en meesters in de klas brengen. En we hebben te veel geleund op allerlei aanbod. Van bedrijven, scholingstrajecten, ministeries. En het werd als het ware over de schutting van de basisschool gegooid en wij mochten het cadeautje uitpakken. En daar is een verschil in gekomen. Wij
primair onderwijs zijn zich heel duidelijk aan het focussen. En wij gaan kijken, wij hebben een bepaalde vraag, die hebben we langzaam maar zeker onder woorden gebracht. Dat is ons doel en dat willen we onze kinderen meebrengen. Wij willen dus aan de slag met wetenschap en techniek en we hebben ook een vorm gekozen zoals dat kan. We hebben een bepaald traject, we hebben een STEM-kindantenproject, dat hebben we op de kaart gezet. Waar staat dat voor? STEM staat voor Science, Technology, Engineering en Mathematics. Heel makkelijk voor basisschoolkinderen? Hartstikke makkelijk, Ja. want de gemiddelde basisschoolkind kan dat al aan. Wij onderschatten ze, maar zij spreken vaak, als ze hun tablet goed gebruiken, bespreken ze die taal best goed. Nou, dat houdt eigenlijk in dat we met een externe aanbieder, in dit geval Mad Science, die hebben we ingehuurd en die komen lessen verzorgen op onze basisscholen. En hoe op ziet dat 15 bijvoorbeeld basisscholen. uit? Nou, wij maken gebruik van de expertise van Mad Science en die zit er heel duidelijk. Maar we moeten natuurlijk wel nog bijsturen op didactische en pedagogische doelen, zodat het past, niet bij Mad Science of bij het bedrijf, maar zodat het past bij het primair onderwijs. Nou, in een sterke dialoog met onder andere Mad Science, maar ook andere externe aanbieders, proberen we dat aanbod zo af te stemmen dat het past bij de kinderen. Ja. Veel belangrijker is dat het ook past bij de leerkrachten. En de leerlingen, ja, Loes Lange ging er al op in, Ja. want die kinderen vinden techniek prachtig. Daar hoef je niet En nu veel... de docenten nog? En de docenten, die moet je daar bekend mee maken. Want ik ben ervan overtuigd dat heel veel docenten het ook heel mooi vinden. Alleen het is onbekend. En dus onbekend vaak maakt onbemind. onbemind. Ja, En door nu een adoptiefase, noemen wij dat leerkrachten laagdrempelig kunnen kennismaken met wetenschap en techniek. Ze hebben de gelegenheid te leren, te kijken en het in te passen in hun programma's. Er wordt gemonitord door mensen. Mad Science wordt trouwens ook gemonitord. We kijken naar de leerkrachten en we proberen een passend programma te maken dat past bij die jufmeester, die groep, die schoolontwikkeling. Nou, lijkt me een prachtige mooie stap. Dank u wel. Graag gedaan. Meneer Slang, het komt dus toch allemaal aan op die studenten die u nu aan het opleiden bent, die toekomstige leraren. Wat moet u ze leren? Wat heb je voor tools nodig om dit soort les te kunnen geven? Ja. Nou ja, allereerst moeten de studenten begrijpen waar het om gaat als je praat over wetenschap en techniek. En dan heel kort door de bocht noemen we dat vaak onderzoeken en ontwerpen. Dat zijn eigenlijk de twee kernbegrippen. En daarnaast moeten ze iets begrijpen van hoe die wereld om ons heen in elkaar zit. En daarvoor hebben we in de opleiding besteden we aandacht aan zowel inhoud rondom wetenschap en techniek, zowel als hoe kan ik zo'n les nou goed met kinderen doen. Ja, want u heeft een boek geschreven, Leren door doen. En volgens mij is de teneur daarvan. Je moet durven loslaten, het moet improviseren, ontdekken. En dat is eigenlijk iets wat die docenten moeilijk vinden. Ja, we zijn heel erg gewend in het onderwijs, eigenlijk verwend door allerlei boeken en maatregelen en procedures die we aangereikt hebben gekregen. Methodes die precies zeggen wat je moet doen. Maar een van de belangrijkste vaardigheden van een leraar is altijd dat hij die kinderen begeleidt bij wat ze leren. Nou, dat betekent dat je goed moet kijken naar wat het kind doet en niet zozeer naar wat in het boek staat. Nou, en daar denk ik dat iets heel belangrijks is, wat je studenten moet leren. Oké. Laat het boek los. Meneer Verspaan, u komt over de hele wereld met die dingen. Kunnen we daar wat van leren van andere landen? Hoe doen ze het in Japan? In Japan is het waarschijnlijk nog strakker georganiseerd dan in Nederland. Dus dat Daar is moet je gewoon goede- techniek gaan studeren. Maar je ziet bijvoorbeeld in Duitsland heeft wat leuke systemen. Dat is wat meer in wat voortgezet beroepsonderwijs. Maar ik denk dat als we rondkijken dat er wel degelijk mogelijkheden zijn en dingen zijn waar we als bedrijfsleven en als onderwijs wat van kunnen leren. En voor ons is het bijvoorbeeld ook heel erg belangrijk dat wij mensen met elkaar kunnen laten communiceren, ook over de hele wereld. En via de techniek die ze meekrijgen vanuit de basis, heb je dan al veel gemakkelijker een aansluiting. En het is, ik denk, zeker ook tussen onderwijs en bedrijfsleven, de zaak dat we elkaar nog meer gaan opzoeken en dan misschien niet meteen het basisonderwijs. Ik denk dat daar die vrijheid vanuit de leerkracht en leerling, hoe ze dat oppakken, al meer dan genoeg is. Maar zeker als je naar het beroepsonderwijs gaat, daar is nog veel meer voor ons samen te winnen. Zuid-Limburg is natuurlijk prachtig als je een wielrenfiets hebt, maar is het ook leuk om te wonen? Ik bedoel, is dat ook een deel van het probleem, dat je als bedrijf in Zuid-Limburg zit en knappe koppen uit de rest van het land hierheen moet halen?
Ik denk dat een mooie omgeving helpt, maar wat heel veel mensen ook zoeken als ze naar een bepaalde omgeving verhuizen, is dat als ze voor één bedrijf gaan, is dat heel erg leuk, maar ze willen ook de mogelijkheid hebben om als ze een keer toe zijn aan een andere stap, of ze willen zelf, of het bedrijf wil iets anders, dat mensen ook mogelijkheden hebben in de buurt, in de regio, om dan een andere baan te vinden. Dus het is, de regio aan zich, een mooie regio, is niet alleen voldoende. Er moet ook voldoende nijverheid zijn, voldoende bedrijvigheid zijn om ook mensen naar die regio toe te trekken. En hoe zit dat hier? Of is dat een nette manier om te zeggen dat dat hier een beetje tegenvalt? Nou, het wordt niet beter op dit moment nog niet. En ik denk dat ik zie wel dat vanuit de provincie is men er ook hard mee bezig. Ik denk ook dat er nog wel goede initiatieven lopen. Maar we moeten er hard aan trekken om te zorgen dat we de bedrijven hier houden en liefst nog meer bedrijven hierheen krijgen. Want dan volgen de mensen vanzelf. Ja, kip-ei, lastig. Ja. Een kippetje, nee, een eitje staat bij Kim Noach nu. Een docente in de dop, met alle respect, leraar van de toekomst. Zo. Carmen Bouwmans. Ja. Nou Carmen, jij bent straks een van de eerste onderwijzers, dat vind ik dan beter dan een eitje, maar goed, de eerste onderwijzers, want dat klinkt wel, met een certificaat natuurwetenschap en technologie op zak, dat is niet zomaar iets. En we hoorden net al, je moet zo vroeg mogelijk beginnen met het verwonderen en de kinderen warm maken voor techniek. Ja. Maar hoe ziet zo'n techniekles voor kleuters eruit bij juffrouw Carmen? Ik denk dat het vooral gaat om het ontdekken. De kinderen zijn niet echt heel erg met het onderzoeken bezig, echt qua fases, maar dat ze verbaasd ergens om zijn. En dat je eigenlijk de kinderen daarin begeleidt als leerkracht. Dus dat maar hoe doe je dat bij kleuters dan? Hoe doe je dat met techniek? Hoe laat je ze verbazen met techniek, heel concreet? Ja, bijvoorbeeld als je een hele grote magneet hebt en dat je daarmee door de klas lopende kinderen laat proberen eigenlijk wat eraan blijft hangen. En dat ze dat zelf gaan ontdekken van, oh ja, kijk, dat blijft ook hangen. Ook dat is techniek dus? Dat is ook techniek. Ja. Maar ook als ze een huisje gaan metselen, dat je ze, of een huisje gaat laten maken met blokjes, dat je ze al een beetje naar de metseltechniek zeg maar, opstuurt. Ja, dus niet alleen het verwonderen, ook een beetje het al logisch kunnen nadenken. Ja. Ook dat is eigenlijk allemaal wat jij ze probeert bij te brengen. Ja, maar wel op een spelende manier. Ik ga niet uitleggen dat een magneet in Noord- en een Zuidpool heeft bij groep 1. Dat je het meer moet zien als het ontdekken. Ja. Dat de kinderen zich verwonderen. En zo heb je zelf ook heel nadrukkelijk gekozen voor natuurwetenschappen en techniek. Wat boeit jou daar zo in? Want jij bent dan een jonge vrouw en het is dan helemaal een doelgroep die moeilijk te bereiken is in de techniek. Ja, ik vond het vooral een uitdaging. Want, ik had er zelf nog niet echt heel veel attitude mee, vanaf kinds af aan. En ik vind het juist wel een uitdaging om dat als leerkracht toch over te kunnen brengen naar kinderen toe. Dat het ook zo belangrijk is dat kinderen er warm worden voor gemaakt, zeg maar. Maar wat fascineert jou zo dan in techniek? Dat je de kinderen heel erg enthousiast kan maken, dat ze gemotiveerd zijn in de les. En dat vooral kinderen waarvan je soms denkt in de les van, oh die doen niet mee of zijn ongeconcentreerd, dat je dat helemaal niet ziet in een techniekles. Omdat ze zo geboeid zijn en daar eigenlijk ook heel veel uit kunnen halen. Ook qua woordenschat. Maar is het, als je dan tegen je vrienden vertelt, hè, want ik studeer dan, ik ga echt de techniek in en de natuurwetenschappen, word je dan niet raar aangekeken, zo van jij, een meisje dan? Is dat nog steeds wel, bestaat het voor? Ja, dat zie je ook wel. Vooral, toen ik in het begin vertelde aan mijn familie van, ik ga dat doen, dat ze zeiden van, jij? Nee, hè? Maar ik denk juist als je ook gemotiveerd bent denk, als leerkracht en ook wel de open houding ervoor hebt. Dat is ook wel heel moeilijk, begrijp ik dus, hè? Om die jonge mensen zoals jij dan daar warm voor te krijgen. Ja, ik denk ook wel als leerkracht, omdat je vaak wel leerkracht inderdaad, wat meneer Slang ook al zei, het heel veilig houden in de klas en de rekenles is allemaal heel gestructureerd. En in een techniekles moet je kinderen laten ontdekken, vrij laten zijn. En dan moet je aankunnen. Wat zou je kunnen veranderen om meer mensen zoals jij op de Nieuwste Pabo dan enthousiast te krijgen? Om inderdaad te zorgen dat meer leerlingen, nog meer kinderen voor de techniek... Ik denk ze vaardig maken en ze vertrouwd maken met het vak. Dat ze ervaren... Betere voorlichting ook, of die vooroordelen een beetje weghalen. Ja, en ook leren dat je ze echt begeleidt en instrueert hoe ze een techniekles echt moeten geven. En ik denk dat daar soms de onveiligheid van leerkrachten zit. Dat ze zeggen van, oh, ik weet niet hoe ik dat moet doen. En dat ze stapje voor stapje daarin worden begeleid. Ik denk dat dat wel nodig is. En nou is het zo, nou wordt er in de techniek afgelopen jaar heel veel geïnvesteerd, hè, met name ook in meiden, jonge meiden te betrekken bij techniek. Is er überhaupt iets dat speelt, zeg je, of zijn we daar niet in doorgeschoten? Ik vind, zelf in de technieklessen zie ik dat jongens en meisjes het even leuk vinden. En ook als ik als juf kom in groep 4, dan zijn ze helemaal enthousiast van, oh, daar komt de juf weer, die komt technieken. Dus ik denk niet dat het eigenlijk een jongens-meisjes probleem nog op de basisschool is. Ik denk eerder later.
vanaf het beroepsonderwijs. Dat ze daar echt die verschillen. Maar is dat terecht? Is die focus op meiden in het voortgezet onderwijs, is dat terecht? Of? Ja, ik weet niet of ze daar veel aandacht aan besteden. Ik denk dat ook een bepaalde attitude naar ouders toe, dat ouders vaak zeggen dat is een mannenberoep. Maar hoe dan ook, het is eigenlijk een algemeen probleem voor jongens en voor meiden. Meer jongens en meiden richting de Kees van Spaandangs van deze wereld moeten leiden. Ja. Dankjewel. Hoeveel vrouwen heeft u in dienst om dit te maken? Ik weet niet precies, maar we hebben een aantal in productie, maar ook in ontwikkeling. Dus in alle takken van sport. Een handvol? Een handvol. Oké. Ik wil even vragen aan meneer Kasper van ETIL of die campagnes, want een slimme meid is op haar toekomst voorbereid, daarom komt zij natuurlijk op die plaats terecht. Of dat soort zaken, of die zin hebben, dat soort campagnes, of die tussen de oren terechtkomen. Ja, natuurlijk heeft dat zin. Kijk, wat je vooral aan zo'n soort campagnes ziet, is dat je eerst aan een stuk bewustwording moet werken. Van doe dat nou en het is leuk. En dan begint dat vanzelf op een gegeven moment bekender te worden. En dan zeggen mensen, ik ga het doen, ik ga die opleiding volgen. Dat betekent altijd wel dat het wat langere tijd duurt. Dat is wat anders dan van de acties van vandaag voor iets voor een lagere prijs en dan ga je dat meteen kopen. Hier heeft dat een langere tijd, maar dat werkt zeker. Meneer Van Spaan, ook er zijn landen waar dit wat dwingender gaat dan een campagne of bewustwording. Je gewoon zeggen, je gaat gewoon dat leren, je gaat gewoon dat studeren, want dat is goed voor het land. Zou dat niet de betere weg zijn? Nou, ik geloof niet echt in het dwingen van mensen, maar sturen. Iets gerichtere stimulans zou wel kunnen helpen, denk ik. Ik denk dat er heel veel mensen uiteindelijk, zeker inderdaad op het middelbaar onderwijs, langzaam maar zeker wegglijden van de techniek. Omdat allerlei andere zaken veel leuker lijken. En als je daar dan toch wat meer nog wat richting zou kunnen geven, dat zou helpen. Nou ligt er sinds een jaar een techniekpact. Dat is dan weer iets typisch Nederlands, overheid, onderwijs, allemaal samen. Ze hebben dan in ronkende, vage zinnen op papier gezet welke open deuren ze allemaal gaat intrappen. Dat gaat natuurlijk niet helpen, hè, meneer Slangen. Nou, het legt wel de focus op waar we met z'n allen mee bezig moeten gaan. Ja, maar dat wisten we toch al? Ja, dat weten we al 10 jaar. Ja, maar dus tegelijkertijd denk ik wel dat het natuurlijk ons weer explicieter bewust maakt van dat we daar veel energie in moeten steken. Dus we waren ons daar al van bewust, maar nu zijn we ons er expliciet van bewust. Helemaal, nog, in ieder geval nog wat meer. Dat is ook het gevoel wat ik in het basisonderwijs zie. Als ik terugkijk de laatste 5 jaar, heb ik nu de indruk dat de laatste jaren men in het basisonderwijs ook wel meer bewust is van we moeten er echt iets mee gaan doen. En ook projecten zoals bijvoorbeeld nou wat we ons net over kindantenprojecten stellen, waar ook andere besturen en scholen bij kunnen aansluiten, laten zien dat er enthousiasme is om aan de slag te gaan. Nou, dat was een paar jaar geleden wel anders. Heeft u ook het gevoel dat er op zijn minst vooruitgang wordt geboekt? Nou, ik zie wel dat er hard aan wordt gewerkt. En, dat zag ik ook al 10 jaar. Maar... Ja, goed, het zal voor ons de tijd het moeten leren. Wij zoeken zelf in elk geval heel actief het onderwijs op. Wat gebeurt er als u die mensen hier niet vindt? U wil groeien, weet ik veel, 30% de komende jaren? Ja, dan wordt het heel moeilijk. Ja, wat gaat u dan doen? Ja, dan moeten we kijken of we bijvoorbeeld delen van onze ontwikkelactiviteiten naar het buitenland verplaatsen. Of dat we buitenlandse studenten proberen hierheen te halen. Je ziet natuurlijk in de regio Eindhoven al initiatieven lopen waarbij studenten uit Spanje of Portugal naar hier worden gehaald om te komen werken. Dat zou voor ons ook nog een voorland kunnen zijn. Ik ga ervan uit van niet. We zijn een heel mooi bedrijf, dus wij moeten de mensen vast kunnen vinden. Nou, weet je wat we doen? We gaan die mensen die nu voor de televisie zitten hun kinderen uit bed laten halen. Als ze er al in leggen, nu op de bank laten zitten. Haal ze er even bij. En dan gaat u ons nog 1 proefje voordoen waarmee al die mensen nu later voor een exact vak gaan kiezen. Nou, ik zeg, het is geen echt proefje. Want een proefje betekent meestal dat de kinderen het antwoord al hebben gegeven. Het gaat erom dat de kinderen iets gaan onderzoeken. Nou, ik heb hier zo'n orgeltje. Als je daar gewoon aan draait, hoor je niks. Op het moment dat je kinderen laat ontdekken dat als je dat op een plaatje zet, dat je ineens veel meer hoort. En dat je dan kunt gaan onderzoeken, waar hoor ik het nou het beste? En waar zou dat doorkomen? Wauw. Wacht, ik geef meneer Verspaan ook even de decibellenmeter. Even kijken wat dan het officiële... Nou, moet je op dat knopje drukken, meneer Verspaan. Dat is heel interessant, want nu kun je ook kinderen laten echt onderzoeken of het ook echt klopt wat ze denken. Want de oren die zijn natuurlijk niet zo betrouwbaar, maar de decibelmeter wel. Ja. Fantastisch. Dank u wel, heren. Ik denk dat we heel wat zieltjes hebben gewonnen. De kip heeft een ei gelegd. In 2020 zijn we af van dit probleem en kan uw bedrijf gewoon hier in de regio blijven groeien. Dank u wel voor dit gesprek. U bedankt en tot de volgende Jaar van de Vlinder. Kijk ondertussen even op de www.jaarvandevlinder.nl en kies exact.